Verleden weken zagen we dat de Mooi en Orde Bekeep grote plannen hebben voor het opknappen van de bosken. Dat er een begin maken is met de buurtuin in Snits en binnen de toekomstige bewoners van de Pijndermieren optimistisch. In Snits krijgt de tuin vorm. Het gas komt op en de eerste groenten binnen planten. Oh, shit. Hé, heren. Dit hier beginnen matten. Tje, het poortje komt hier. Oh, dan doen we daar straks nog wel even een stukje. Ja, want er is genoeg, 25 meter. We gaan maar, er kunnen nog een stukje tussen. Kom ja, dus dit komt nog... Ja, maar niet door wat. Oké. Dus elke jongen genieten. Ja, elke maand, dit is altijd genieten. Dan komst en dan zus we meer gewoon de slag. En ja, maar is natuurlijk ook mooie dingen inkeerpje en del zetten. Dat is toch heel leuk. Dat kiest in je eigen tuin net al je kwijt. Alle jongen binnen er een soort vrijwilligers aan de gang. En dat is nou correct de bedoeling. Nou, het is wel een beetje een harde kennis, maar je ziet dat er steeds meer onderzoekt. En als je wat grotere dingen hebt, in lijst, wat is het, die houtsnippers erin. Nou, toen tilde het hier op van de meesten en alle je benen en mijn grote zeilen en mijn kroten. En dan is het hier, dan weet je hartstikke druk. En als je iedereen zich aan elkaar voorstelt van, hé, ik ben die en ik ben je daar. En dan is het echt, dat wie ik echt de bedoeling. Het maakt samen wat. Want anders komt je nooit yes, juist het toch? Dan trok het al je naar beneden. Er is wel een schil met de gemeente over de Skommel. De buurt wil hier van 4 meter heeg, maar dat vindt de gemeente te gevaarlijk. Natuurlijk komt hij er. Dat is nou de naaie tijd. Die oude regels van dit doen we altijd skommels van 2 hele meter heeg. En dat is gewoonte. En we krijgen nog meer op maat en ik denk ook dat we wel weer wat meer uitdagingen en bij wat meer gevaar aankennen. Maar het is alles juist veilig. Ik ben er niks meer wend. We wien je van de week planten ontplanten. En zei ze, oh, kruisbaaien, er zitten de stekkels aan, ken dat wel? Ja, ik denk dat maar eens even vielen, dat iets stekkelt. Het is toch zo? Maaike Spoelstra wen het zin de Pijndermieren. Ze had nou nog vrij zicht, maar dat de plannen trok in, komen er huizen te staan. Joen is er een rietsgeerkomst op het gemeentehuis in Drachten en zal ze haar bezwieren kenbaar maken. We zijn in die zin er net blij mee dat er hier nou various huizen tekenen binnen. En ja, wie waaien hier prachtig, zat je hem zorgen. En we willen graag zo'n wijds uitzicht willen we graag horen. En dat is wat we erop zien binnen eens. In het begin ga ik hier absoluut van wekkerlijn, ja. Nou net meer, maar in het begin wel. Dan komt het al hier op je ouw en dan hing het je als een zwieren donderwolk boven je holle. Ja, echt weer. Want je denkt dan, wie waaien je zo mooi en wat bloeit er straks van oer. Voor ons is het allerbelangrijkste dat wij net direct zicht hebben op de huizen. Dus dat gaat met name over het eerste perceel hier aan de andere kant van het water. En daarvoor zijn we wel bereid om daar echt voor te gaan. Ook de familie Drost had haar bedenkings. Dat je uitzicht kwijt binnen. Hè? En de natuur. En de natuur. Dan kan je dus jongens, maar dan als die jongens lekker zitten, dan heeft dat lawaai dus straks. Hè? Ben, ja, wat komt er al aan? Je weet het net. Het mat, als het trok is, mat het toch. Dus dan kan we wel druk, maar het zit het jou dus echt niks. Maar het had net altijd zo best. Nee, ik vond het eerst verschrikkelijk. Ja. Ja? Ja. Kees en Wim uit Orde Bekeep binnen Jotie Smilde bij de Smit. Dat er speciaal kunstwerk voor het koepelbos maken wordt. Toen vanmorgen de hoek omkwamen, imposant. Wat is dit groot. Ja.
Leeuwarden kunstenaar Bert Mulder is de ontwerper van het beeld. En nou ja, hier kun je alleen maar enthousiast over worden. En zeker zoals nu dat het rechtop komt te staan, dan schrik je ervan hoe groot het is. Ja. Middags moeten de mooie naar Appelskeer voor de fondsenmerk. Om zo volle mogelijk stemmen te winnen voor haar plan. Ze hadden net zo volle vertrouwen in. Nou, daar heb ik geen commentaar op. Nee, dat doe ik niet. Want dat was alleen maar negatief. Nee, daar wil ik niks van zeggen. Niet hoog gespannen, nee. De gemeente heeft toch nog wel wat drempels opgeworpen die het voor ons erg moeilijk maken. En dat komt omdat we niet zelf een grote groep zijn, zelf geen grote achterban hebben. Dus het zal moeilijk worden om stemmen te verzamelen. Als ze genoeg stemmen krijgen, dat zorgen we na je weekend. We zijn onderweg naar de gemeente Smallingenland in Drachten. Daar gaan we inspreken, de ronde tafel. Op het gemeentehuis in Drachten moet je er bij de partijen elkaar. De Pijn der Mierden. Een project met een rijke geschiedenis. Maar we komen steeds verder bij de definitieve klap. Er wordt met de Pijn der Mierden wonen in de natuur gecreëerd voor toekomstige bewoners. Maar wij beleven deze natuur op dit moment nog volop en willen dit graag blijven doen. Wij willen u vragen om ons huidig woon- en leefklimaat te respecteren en tenminste 125 meter afstand in acht te nemen tussen ons perceel en de nieuwe woonpercelen van de Pijn der Mierden. Er staat een grote groep kopers die heel enthousiast is en graag los wil met dit project. Die graag wil wonen in een prachtig natuurgebied. Wij als kopersvereniging en vereniging van eigenaren vragen u dan ook echt met klem de gemeenteraad het bestemmingsplan vast te stellen. Ja, dankjewel. Dames, ook dank voor uw aanwezigheid. Ja, ook bedankt. En voor je inbreng. En nou, ik denk tot over 14 dagen. Zeker. Nee, ik heb net mijn vervelend gevoel voort. Nee, ik heb wel inbrengen kind wat ik wil. En nou ja, mij elkaar in gesprek wezen. En ik hoop dat men met u in gesprek blijft. Ja, hoe ze reageert en natuurlijk praten wij met een heel soort riedersleden, dus we weten wel aardig hoe ze var deze ronde, hoe ze daarop tochten. Dus ik vind dat wij de vragen goed beantwoorden hebben. Er is weer een stuk duidelijk worden, dus ja, en het rondje waar we hier nou mee zien, aan het einde van de geerkomst, had ik echt vol het idee, dit koerwolders, daar ben ik al wel wat voorzichtiger, hè? Het koerwolders, maar ik denk echt dat er in een goede pocket valt. Ja, als er weer wat te doen is, steeds maar dat er weer wat actie is, dan houdt het je wel op poorten. Dus ja, dat het echt vergadering wordt, hield hij dan, denk ik, blijft oké, best. Maar nee, dat is mijn denkje net. Ja, mijn denkje wel, want ik maak wel vergadering, maar gewoon constructief, steeds maar net wauwely en dan maar weer bij elkaar komen en ach ja, wat voor stap gaan we nou zetten en dan is er niks gebeurd. Daar hou ik net van. En dagsmateriaal vergaderen worden. De werkgroep Terp van de Toekomst komt bij elkaar om alles van de natuurtoets nog eens terug te nemen. Ja, super. Oké. Ja, dank. Mooi zo. Het gaat om vogels, trekvogels, broedvogels, planten. Dat soort, gewoon de natuur, planten en dieren. Zoals die Terp van de Toekomst nu vorm zou krijgen, zou dat eventueel kunnen. Ja, daar krijgen wij wel, mensen willen daar wel in meedenken om dat ook voor elkaar te krijgen. Maar wat de effecten precies zijn, dat weten we nog niet. En als we dat weten, ja, dan weten we of het een ja of een nee gaat worden. De natuurtoets is nou het belangrijkste, zeg maar. Dan moet het plan nog beter uitwerkt worden en daar moeten we dus vergunningen voor krijgen. Nou, het moet droegen worden terug. Het Frieske Geer, alle organisaties die eigenlijk betrokken zijn en die eigenlijk daar een stem in hebben in het Boetendiksgebied. En dan, ja,
Wat moet er dan al nog meer gebeuren? Nou ja, dan zult op een gegeven moment wel safier wezen dat je dan daadwerkelijk een plan maakt te kennen. Na weken zorgen we of de mooie van de Orde Bekeep het geld bij elkaar krijgen. Komen de bordenstellen nog in snits en gaan de toekomstige bewoners van de Pijndermieren op bezoek bij het Frieske Geer.